Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Omroep PNM bij de Grote Vastelovens Vorstenquiz of de Grote Vorsten Vastelovensquiz, waarin alle vorsten van Pelemaas en omstreken tegen elkaar gaan strijden om te kijken welke vorst het meeste verstand heeft van de vastelovend. Vandaag hebben we twee heren uit de omgeving van Kessel. Meer ga ik niet zeggen, want ik laat ze zichzelf even voorstellen en laten we bij dicht beginnen. Ik ben Jimmy van Wielek, ik ben vorst van Zeven de Kevers uit Kessel. Het komende seizoen is eigenlijk mijn vierde jaar als vorst, of vierde jaar als vorst. Maar helaas, ik heb weinig activiteiten. Dit jaar telt ze even goed met? Ja, zoals het gezien is het een vastelovenseizoen. Gans zeggen dat het allemaal niet doorgaat, dat is natuurlijk niet. Voor veel mensen gaat het toe, is toch wel een beetje door. En dat doen we op deze manier natuurlijk mee. Hè? Hartstikke goed. En de volgende? Harry Ezen, vorst van CV de Eikaters uit Kesselijk. Goed, dit jaar 2021 is mijn zesde jaar als vorst zien. Maar helaas, dit jaar hebben we ook geen activiteiten met de vereniging. Ja goed, en doen we wel deelnemen aan de activiteiten die mede met PNM opgepakt werden. Tuurlijk. Nou, dan zou ik zeggen, als je er klaar voor zit, dan gaan we beginnen aan ronde nummer 1. En ronde 1, dat zien vragen over uw eigen verenigingen. Wat die vragen zien, dat is voor u natuurlijk nog een verrassing. Maar we gaan ze gewoon op zich afvuren. Als het antwoord weet, ja, dan krijg je er punten voor. Weet ze het antwoord niet, nou, dan krijg je geen punten. Dat is maar net zo makkelijk als de vastelovende eigenlijk. Dus laten we beginnen met vraag nummer 1. Die is voor dich, Jimmy. In welk jaar is CV de Kevers opgericht? Is dat A 1958, B 1959 of C 1960? Ja, best er een dat ik weet. Dat is B 1959. B 1959, dat is het definitieve antwoord. Maak het even spannend, hè? Want... Ja, ik moet even hier kijken, maar... Ja, ik zag het al staan. Hè. Het gewoon op die pak staan. Dat is een geheugensteuntje. Dus, hij wordt inderdaad groen, dus dat is het goede antwoord. Dat is een punt voor dich. Harry, de volgende vraag die is voor dich. Beneden of stig je ook meteen de eerste vraag... binnenhals. In welk jaar is CV de Katers opgericht? Dat is sowieso iets later. Is dat A 1972, B 1973 of C 1974? Antwoord C 1974. Heel zeker 1974. Zaterdag meteen. Maar even checken of dat klopt. En ook dat klopt, dus ook een punt voor dich, Harry. 74, de bijzonder jaar, de eerste keer WK-finale en de Eikaters zien opgericht. Dus dat is wel lekker. Jimmy, de volgende vraag die is dan weer voor dich. Wie is het oudste lid van CV de Kevers? Is dat A. Lei Kerkhoffs, B. Lei van Wielek? Is dat familie? Ja, het kan zien dat de broer van opa is, maar dat weet ik niet zeker. Dat zoek ik me nog even op. Of is dat C. Pierre van Kessel? Ik denk dat het Lei Kerkhoffs is. Is dat Lei Kerkhoffs? Is die oud? Dat zal in heel veel de oudste actieve lid. Dus ik ben benieuwd of de andere of ik geleden zien. Ja, dat is een beetje de vraag. We gaan het zien. Wie is het oudste lid van CV de Keker? En dat is inderdaad het goede antwoord. A. Lei Kerkhoffs. Weet je ongeveer wie oud dat is? Volgens mij, als ik niet vergis, is het midden de 80 ergens. Midden de 80. Als wij dat toch mogen halen en dan nog actief lid mogen zien. Hè? Harry, voor dich de volgende. In welk jaar gingen de Eikaters er na de keverreceptie met de cadeaus van Kessel vandoor? Is dat A 2007, B 2008 of C 2009? Als je het moet gokken, dan is het antwoord B. 2008. Als we mogen gokken, is het antwoord B 2008. We checken. En ook dat is het goede antwoord. Je weet veel, heren. Wat heb je allemaal metgenomen? Was ze erbij, Harry? Ik ga erbij. Of mocht ze dat niet zeggen? Is er nog een onderzoek? Smek loopt er geen onderzoek. Ja, dat huurt een beetje tussen de strijd tussen Kessel en Eik, denk ik. Hè? Dat, we waren dit niet, we hadden het nog een beetje. Zien de cadeaus wel terug? Weet je dat? Of? Ja, dat was veel. In de tijd is ook nog in de jeugdraad volgens mij, 2008. Ja, maar goed. Dan kent ze net zo goed medeplichtig. Ja, dat klopt, ja. Oké. Jimmy, die derde vraag. Ben benieuwd. Wie was het jeugdduo in 2008 van de Kevers? Ik heb net gehoord dat ze toen er nog bij zat. Nou ja... Is dat A, Pim en Klimmy, B, Pim en Tess of C, Finn en Klimmy? Ja, ik dacht er komen een instinker, maar ja, 2006 was ik zelf jeugdprins, 2007 Jimmy Zelen en 2008 was Pim mijn broertje, dus Pim en Klimmy, antwoord A. Ja, dat gaan we checken. Dat hij ze niet fout mogen hebben dan, als die broertje. Waar ik niet meer mogen komen. Nee. En Harry, dan de derde vraag
Nog voor dich. Welke boerderij is de officiële grens tussen Kessel en Kessel-Eik? Is dat A, de Helena-hoeve, B, de Antoniushoeve of C, Jentjeshof? Goed. Als ik het antwoord wat Kessel niet huurt, dat is antwoord C, dat is Jentjeshof. Want dat huurt nog bij Eik. En Kessel wil dat, zou je dat eigenlijk wel een keer willen hebben. Daar loopt de grens precies over de plaats. En dus daar is het eigenlijk de schuur is Kessel-Eik en de Oké. woongedeelte is Kessel. Ja, dan gaan we kijken of antwoord C, Jentjeshof, of dat het goede antwoord is. Ook dat is natuurlijk het goede antwoord. Kijk. Dan waren dit de eerste 3 vragen over eigen vereniging. Weet je, gaan we nou naar de vragen over de andere vereniging. Hier Dus is het werd lastiger. Ik ben benieuwd wat ze met komen. Dan ook niet. Gewoon met dicht wat verder, Jimmy. Waar hebben de Eikaters de eerste keer het PNM Liedjesfestival georganiseerd? Is dat A op het Mariaplein, B bij Maas BV of C bij voetbalvereniging Kessel? Ja, dat is een hele goede vraag. Ja, Maas is het volgens mij niet. Dat was de laatste keer. Die keer daarvoor was het op het voetbalterrein van VV Kessel. Maar ik ben nu even in twijfel of dat de eerste keer is dat ze het georganiseerd hebben. Ik denk dat de tweede keer is dat het georganiseerd is. Dus ik gok op A, het Mariaplein. Doe ga eens voor antwoord A. En dan gaan we kijken of het ooit door Kessel op het door de Eikaters, op het Mariaplein. Dat is helaas niet het goede antwoord. Het goede antwoord, Zal een C zien. daar komen we nou achter. Is voor mij oude voor. Kijk eens. Ja. Antwoord C was inderdaad het goede antwoord. Vond ik Dus, in welk jaar dat was? Nee. kijk eens, hij weer nou Harry dicht wel. 2004. 2004. En Maas, daar weet ik ook nog, daar ben ik ook nog Ja. geweest. Dus, Harry, dan gaan we naar de eerste vraag over de kevers. Dat is een fotovraag, zit ik. En dit is de foto die erbij hoort. Kessel. Wie heeft de kevervlag ontworpen? Is het A. Peter Eriksen, B. Erik Peters of C. Peter Jansen? Dan moesten ze ook nog kennen. Ik ken ze alle 3 niet. Maar goed, misschien als ze iets dichter in de buurt woont. Ja, ik ken A en C niet, dus ik gok B. Dat is een goede theorie op zich. Dan komen we voor B. Erik Pieters. En dat is dan ook nog het goede antwoord. Ja, dat is ook een Oei, kwestie. voorzitter. Oh, dat is de ooievoorzitter. En die was goed met paint zo te zien. Nee, dat is grappig. Dat is een mooie vlag. Er zit alles in wat erin moet zitten. Hè? Zwarte vlekje voor het veer, inderdaad. Och, dat heb ik nog gar niet eens gezien. Nou, kijk, hebben we weer het geleerd, dames en heren. Dus het zwarte plekje in de vlag van de kevers, dat is voor het veer. Ja. Het bezel dat ook. Dat weet ik niet. dat is- We hebben ooit nieuwe vlaggen laten drukken en toen vroegen ze inderdaad, moet dat zwarte blokje nog weggewerkt worden? Nee, dat huurt er. Oké, ja, dat mooi. Dat is goed. Jim, verdicht de volgende vraag. Hoeveel prinsen heeft Kessel gehad die in Kessel-Eik zien geboren? Is dat antwoord A, 2, antwoord B, 4 of antwoord C, 6? Ja, dat is een gokje, want ik weet het niet zeker, maar ik denk veer. Dan Dus gaan antwoord we, B. dan gaan we kijken of antwoord B het goede antwoord is. Of dat er inderdaad 4 zijn geweest. En dat is inderdaad zo. Hè. Harry, weet zich de namen toevallig nog van die veer? Ja, met voor- en achternaam weet ik niet. Het ene met de achternaam was Teunissen. Ene was van Willems. Kret Naus en Toon Tiel. Nou, netjes. En dat is allemaal toch wel even geleden. Hè? Ja, dat is niet van de afgelopen 10 jaar. Nee, dan gebeurt dat niet meer. Harry, die volgende vraag. Uit hoeveel personen bestaat de Raad van 11 bij CV de Kevers? Is dat A, uit 11, B, uit 12 of C, uit 15? Normaal gesproken bestaat de Raad van 11 uit 11 personen. Dat zou je ze denken aan de naam. Zou je ze denken. En hoe weinig dat we het zelf ook niet zien. Dus ik kan wel antwoord A zeggen. Misschien is het antwoord B. Maar ik denk als ze een beetje wat reserve hebben. Of misschien wat aanwas erbij. Of wat stagiaires die meegerekend moeten worden. Dan gok ik op antwoord C. Antwoord C, 15. Oh, kijk of dat het goede antwoord is. Oei, Ja. hij werd goed, dus dat is niet het goede antwoord. Jimmy? Je kunt dat vast wel nader verklaren. Ik denk dat het er 12 zien. Wat er vaak in meegeteld wordt is een vorst, een voorzitter, een penningmeester,
En secretaris, ze huren allemaal niet bij de Raad van 11, maar ze zijn er normaal wel bij. Ja. Dus ik denk dat ze op 12 gaan uitkomen. Gewoon het kijken of dat ook zo is. Kijken of ze kent zijn eigen vereniging dan toch wel toch goed. Bang dat ze er einde was vergeten. Ja. Maar een wissel is eigenlijk wel niet erg. Kijk, als je inderdaad de oudste lid in de 80 is, dan zal er af en toe wel een rustdag. De oudste Raad van 11 liggen ze inderdaad misschien nog geen 80, maar dan zitten ze wel inderdaad tussen de 50, rond de 50 inderdaad. Ja, dan werd het ook wel ja. van een rustdag. Ja. Dat heb ik met mijn 36 al. Ja. De volgende is voor dich. Zegt het? Ja, dat zeg ik goed. In welk jaar heeft Kessel Eik de Einzelganger-optocht georganiseerd? Is dat A in 2014, B in 2016 of C in 2018? Dat is volgens mij antwoord C, 2018. Lastig Einzelganger even uitspreken, want dat lukte me net niet. Anders Einzelganger op. ligt het toch aan mij. Ja. Ja. Maar welk jaar was het volgens dich? Ik denk antwoord C, 2018. Antwoord C 2018. Dat vullen we in en we kijken of dat goed is. Dat is hartstikke goed. Met Robert Jansen, die commentaar gaf van hoe het Huxke. En, Ja. was een goed evenement in Eik. Hoeveel nummers deed je er met? 111. 111. Nou, dat is een fijn getal. Harry, dan gaan we naar die vraag. Wie van de 3 is geen voorzitter geweest van CV De Kevers? Is dat A. Mark Jacobs, B. Jos van Rensen of C. Ed Vervoort? Geen. Ik denk antwoord C, Ed Vervoort. Dan gaan we kijken of dat het goede antwoord is. Dat heb ik ook gezegd. Ik weet niet waarom, maar... Ja, ik weet dat Jos van Rensen ooit prins is geweest. En Mark Jacobs is nog voorzitter of waar is het? Ja. Aftredend voorzitter inderdaad, Mark Jacobs. Ja. Voordat we naar de tweede ronde gaan we even naar de tussenstand. En dat komt ook in beeld staan. Zeven De Kevers, oftewel Jimmy het 5 punten. En de Eikaters, Harry, dit is ook 5 punten. Dit is ongekend spannend. We mogen wel zeggen dat het een echte derby aan het weer is. En na ronde 1 gaan we natuurlijk naar ronde 2. Oké, dames en heren, we gaan eerst even naar de kiekersvraag. En de kiekersvraag die komt nou in beeld. En weet ze daar straks het antwoord op, dan stuurt ze dat straks naar het adres wat in beeld komt. En aan het einde van dit seizoen grabbelen we door een winnaar uit. En dan wint ze dat fantastische shotjes vastelovenspel. De kiekersvraag van deze keer is: welke vereniging uit Peel en Maas roept de prins uit rond de 11e van de 11e? Dus welke vereniging uit Peel en Maas roept de prins uit rond de 11e van de 11e? Ja, ik zou je weten, denk ik. Misschien jij ook? Ja. Weet je het antwoord op deze vraag? Stuur het dan even door naar het adres wat nou in beeld verschijnt. En misschien wint ze dan aan het einde van het seizoen dat geweldige shotjespel. Oké, heren, we gaan zo meteen naar ronde 2. Je krijgt eigenlijk allebei om zijn beurt een filmpje te zien. En over dat filmpje ga ik je 3 vragen stellen. En die vragen waren steeds een beetje moeilijker. Dus voor de eerste vraag kunt ze 1 punt verdelen. Voor de tweede vraag 2. En voor de derde vraag 3 punten. Ja, dus in totaal kunt ze volgens mij 6 punten, heb ik dan snel uitgerekend, verdelen voor deze ronde. We beginnen met Jimmy. Dus nu sta ik een filmpje en dan krijg je daarna dus die 3 vragen over. Dus ik zou zeggen, kijk even goed. Dat is wel belangrijk. Altijd de beste, is groente zelf van de deur. Zeker als het zo joepsig is, ben ik zo bang dat ik wat mis. Altijd de laatste, is groente zelf van de deur. Ja, er komt meteen heel veel naar boven. Ik zit het ook, maar we gaan kijken welke vragen dat er bij huren. Vraag 1. Welke groep zag je hier optreden? Wie heette ze ook alweer? Ik herken er een van. Dat is Everaars, maar ik weet niet wie die groep had. Wie? Dus, en dat moet dan een makkelijke vraag zijn. Ja, dus ik ben benieuwd naar de rest van de vragen inderdaad. Ja. Ja, Harry werd stikken. Is het niet Evergardie? Nee, dat was niet over. Ik weet, triangel. Triangel. Ja, oké. Ja. Toch? Eigenlijk goed, hè? Ja, ze is het triangel. Ja. Maar punten blijven bij mij, dus daar is er niks aan. Maar goed, Ja. dan gaan we naar de tweede vraag. Ja, misschien is Dat die... maakt lekker. Ja, misschien ga je de juiste aangang op.
Welke plek behaalde altijd de laatste op het LVK? Ja, als je dan de baan nog niet kent, of de groep, dan zal dat ook gokken weer. Hè. Een 8e plek. Dat zeker? Nee, ik weet het niet zeker. Ja, de 8e plek, we gaan kijken of dat goed is. Of werden ze de laatste? Nee, niet altijd de laatste. Volgens mij waren ze hoger. Een einde gok. Mocht ze einde gok, omdat het... 3e. Oh, kijken of dat klopt. Nee, dat was ook helaas niet goed. Het goede antwoord, dat is... 2e. Oké. Dan zaten ze toch in de buurt. Ja. Altijd de laatste, als ze hem omdraaien, is dan nog niet zelfs. Hè, de uitslagen. Als de omgedraaid is, was ze nog niet de laatste geweest. Nee, ja, ik was even twijfelen, maar ja, eerste waren ze volgens mij niet geworden. Maar normaal is inderdaad de eerste van het LVK, die komt op de boete, gewoon een boetezetting. Ja, maar volgens mij was dit nog Ja. vrij recent. En is dat al heel langer geleden dat ze door met op het LVK gestaan. Maar hier net dat ze eigenlijk zelfs eerste waren, maar gedeeld eerste. Alleen door iets met juries zien ze uiteindelijk toch als tweede geworden. Dus Oké, niet altijd de laatste dus. Nee. Nou, dan gaan we nou naar de moeilijke vraag. ja, ben ik benieuwd. Ja, ik ook. Dus dat komt, hè. Wie zong er naast Annie en Jacques Everaars bij Triangel? Ik ken hem. Nee, ja, ik zou je niet weten. Ik ken, wat ik net al zei, ik ken ze niet, dus ik ken niet geen naam van gokken. Ik zal je helpen. De achternaam is Geurt. Zo ze leiden, maar als de voornaam goed is, geven we dich de punten. Erik. Ik zou niet weten. Helaas, Nee. helaas. Harry, wat zeg het? Nee, dat weet ik ook niet. Je zingt nog steeds heel veel. Kermissen, braderieën, feestjes, partijen. Zegt me niks. Nee, ja, Ton Geurt. Dat hij het... Nee, ik ken hem ook niet, dus... Nee, ja, dan wordt het lastig inderdaad. Maar ja, hij is dus nog een keer in beeld. Ja. Ik weet niet welk jaar dat was. Ik weet niet of je dat toen al volgde. Ja, ik heb er nog niet bewust mee gemaakt, maar altijd Zal wel letten eind, zingen we nog steeds. Dus dat, Misschien gaat het van eind jaren 90. Ik weet echt niet. ik durf het ook niet te zeggen. Maar dat is een evergreen hebben ze gemaakt, hè? Ja. Harry, voor dich hetzelfde recept. Ik hoop, ja, misschien is het misschien net geen meer gelukt. Ja, er moest een triangel specialist in geweest zijn willen weten. ja. Maar goed, met Harry, we gaan kijken waar Stig specialist in mocht Goed. zien. Zien helder en stijgen zwijgen boven alles zoek. Wij zien helder, trein het volle kracht verhoed. Het zuurste toch maar zelden, dat zonder lucht zich gelden en trekt massaal te velden. Wij zien helder. Ik ben blij dat die van Kapel vandaag niet heen zien. Want dan was het misschien een ander verhaal geworden. Maar Harry, 3 vragen voor dich over dit 3 vragen voor fragment. mij. Welke groep zingt hij Vaste Loven Superhelden? Ja. Wie heet de zag alweer? Ja, als ze uit helden komen, dat weet ik niet. Ik zag in het filmpje dat het bij de Campa's in Echo was opgenomen. Maar als ze uit helden komen, zou ik zeggen dat het Alaaf Airlines is. Maar dat is mijn gok. Dat is 10 hoor, dat was inderdaad een goede gok. Hij is er 1 punt met verdiend. Nou, dank. Dus ik ga verder even niks zeggen over de hele kamer. Misschien, wat ze net zei, misschien is dat nog een onderdeel van de vraag. Dus ik hoor me heel even stil, dat is moeilijk zat. We gaan naar vraag 2. Hoe heet de zanger die vanaf het begin bij Alaaf Airlines is? Een van die 2 mannen die daar nou nog bezingt, die is er vanaf het begin bij. Dat boeit me eigenlijk niet zoveel. Kijk liever naar die vrouwlie. Dat zien die meer. Maar muzikaal is het heel belangrijk voor Alaaf Airlines. Laat het toch voor je. Nee, goed, ik weet echt niet wem dat zanger is. Nee? Ja, dan... ik ken dich ook nog wel een tipje geven. Net ook bij Jimmy gedaan, dat is wel netjes. Met de achternaam Het Zelen. Wat is dan de voornaam? Als ze dit weet, dan... Ik ken niet zo direct in de Zelen hoe het helde het dorp. Nee, kijk niet. Nee. Nee, ja, het goede antwoord hij Rob moeten zien. Rob Zelen. Dat wist ik wel. Ja, dat heeft hij wel geweten. Ja, goed. Ja. Helaas. Hij is hem in beeld, Ja. Rob. Misschien dat ik er gezien, maar... Ja, dan gaan we naar vraag nummer 3. Met welk nummer stond Alaaf Airlines voor het eerst in de LVK-finale? Voor het eerst.
Was dat niet afgelopen jaar? Weet ik ook niet, ja. Maar stonden die er afgelopen jaren? Volgens mij wel. Maar nou kan ik ook zeggen, misschien heb ik het ook wel fout. Ik ben ook heel erg nog aan het denken. Ik Het nummer van afgelopen jaar weet ik toevallig. Dat was volgens Duit Ali het Express. Maar ik weet niet of dat haar eerste dan keer gaan we- was. Dat zie je in de finale. Dat staan. weet ik wel niet, maar... Daar twijfel ik aan. Omdat het misschien nog is dat ze er 2 jaar ervoor in gestaan. Of 3 jaar ervoor. Ja, dat Nee, zou ik denk kennen. Dan heb ik dich nou misschien op het fout dingspoor gezet. Dat zul je... Dat vermoeden heb ik wel. Ik meen dat ze er eerder in hebben gezet. Ja. Volgens mij ook. Maar goed, dan moest ook gokken. Als er niks is, dan krijg je sowieso geen punten natuurlijk. Nee, als het nummer van afgelopen jaar zou zijn, maar volgens mij is dat al fout. Dat Duit Ali de Express. Dat zou het nummer van afgelopen jaar zijn als ze erin hebben gestaan, maar ik twijfel eraan of dat de eerste keer was. Dat zou ik niet over zeggen. Maar zullen we hem invullen? Vul hem eens in. Duit Ali uit Express. Was dat de eerste keer dat ze in de LVK-finale stonden? Ja. Nee dus. Ik weet hem wel, denk ik. Ja, met... Ik denk Aloha Laaf. Hallo, hallo. Dat was volgens mij de eerste beetje keer dat waar ook de skaden, naam man. mee Ja, is hallo. gekomen. Ja, Er ja, is er verschillende jaren niet bij geweest en nu inderdaad wel met AliExpress. netjes. Helaas kreeg ze er geen punten voor, want dat Nee, was de nee, vraag van Harry. Ik mocht de joker of de Nee, print dat is erin de zetten. joker. De prins moest nog even laten liggen. Dat is voor straks. Daar komen we nog op. Maar dit was ronde nummer 2. Hè. Even denken hoeveel punten zien er gescoord. Einde voor Harry. Dus het is 6 voor de eikaters en 5 voor de kevers. Maar goed, we zien, dit was pas ronde 2. We hebben nog 2 rondes te gaan. Dus het lijkt me een goed plan dat we gauw naar ronde nummer 3 gaan. Yes, dames en heren, we zien klaar voor de grote finale ronde, oftewel ronde nummer 4. Harry en Jimmy, je hebt allebei een tamboerijn voorgelegd, dus mocht je dadelijk het antwoord weten, degene die het eerste rammelt, duidelijk rammelt, die mogen als eerste antwoord geven. Per vraag komt steeds eerste categorie in beeld, dus je kent ze alvast even nadenken van wij er toch het van. En mocht ze nou echt denken, dit is mijn vraag, dan mocht je allebei even een joker inzetten. Jimmy, dit is de prins doorleggen. En Harry Dig heeft een prinses verkleed als elf doorliggen. Dus als tegen met van tevoren even aangeven als ze de joker in zit. En dan krijg je dus dubbele punten. 10 vragen spelen, dus alles kan nog gebeuren. Ik ga kijken wat de categorie is voor vraag nummer 1. Dat is het P&M Liedjesfestival. Ik zit nemens de joker ingezet. Dan gaan we kijken wat de vraag is. Waar werd het eerste P&M Liedjesfestival gehouden? Jimmy, daar was er heel snel bij. Dat was in Kessel. In Kessel. Ja, daar is het begonnen toen met PJP en Omroep PNM volgens mij. Oh, eens kijken of dat het goede antwoord is. Inderdaad, in het gemeenschapshuis in Kessel in 1995 al. Toen was ik 11. Ja, 3 jaar. Dus. Daar ben ik niet geweest. Gaan we naar vraag nummer 2. De categorie sleuteloverdracht. Nee, joker. Dat is nog geen joker waardig, voor allebei niet. Wat de vraag is. Dan komt de vraag. Wie presenteert naast de burgemeester altijd de sleuteloverdracht in Peel en Maas? Harry, dat is voor dich. Is dat Rob van Soest de meiden? Die presenteert hem niet. Dat is de DJ, maar de presentator is... Mogen ze hem zeggen? Is er geen punt voor? Robert Jansen. Robert Jans is inderdaad het goede antwoord. Gaan we naar vraag nummer 3. Vlag, oftewel vlaggen. Ja, sorry voor Kessel geven, maar. Ja, dat hebben we al gehad, dus ik Ja. weet niet of hij er nog in komt. Neem er komt de vraag. Wat symboliseert de blauwe band op de vlag van de kevers? Ja. Ja, dat heb je ook wel geweten, Ja, nou, ja. maar dat mogen ze hier zelf zeggen. Dat is de Maas. Met het zwarte vlekje uit veren. Hè? Ja, dat hebben we al eerder gehuurd vandaag, dus dat klopt gans. Gewoon maar gauw door naar vraag 4, Harry. Dit was een vrij open deur, hè? Maar Dus, voor Jimmy, als dat alleen niet geweten hij, dan... dan had je denk ik de steek heen kunnen laten. Ja, En hij steek hier kan van er niet meer in. ingeleverd, ja. Hij is een ei kunnen verroezen. Dan gaan we naar de eikaters. Dat is de volgende categorie. Ja, lijkt wel wat de vraag is. Dus, De nog even, laat ze de prinses nog even liggen. Dan gaan we kijken naar de vraag over de eikaters. Prins Bert Niesen van de eikaters is nooit afgetreden. Waarom niet? omdat Bert in juni 1975 is geïmmigreerd naar Nieuw-Zeeland.
En is niet teruggekomen voor de bondjeavond voor het aftreden van de opvolgende prins, Sjaak Gerards in 76. Oké. Nou is hij gerammeld, dus nou was officieel die vraag geweest. Hij is nog één kunnen brengen, Jimmy, maar... Ja, dat was wel een volledig duidelijk antwoord. Er is geen spel tussen te krijgen. Dus er loopt eigenlijk nog ergens in Nieuw-Zeeland een Eikse prins rond. Nou, dus als hem tegenkomt, 3 keer buigen. Breek er af, ja. Gaan we naar de volgende. Categorie studeren. Allebei goed in geweest. Nog steeds misschien. Gaan we naar de vraag. Studeren. Waar studeert de prins van Eikaters van 2020? In Delft. In Delft, dat is het goede antwoord. Dat weet ik nog. Van de Marsoverdracht. Ik denk dat het de slimste prins was van 2020. Tenminste, de helft geleerd. Maar goed, ik weet niet of Roger dat tegen Dank afneemt. Nee, moet ik dat zeggen. Ik heb ze allemaal metgemaakt. Ja. We gaan naar de volgende vraag. En vergeet uw jokers niet, hè, man. Want dadelijk hebben we 10 vragen, daar heb je niks in gezet. Evenementen, dat is gelukkig niet breed. Dus nee, ik zit nog aarzelen. Nog steeds geen jokers. Komt de vraag over evenementen. Met welk evenement wordt in Gulpen de vastelovend afgesloten? Dat is een boetezitting. Ja. Maar ik weet de naam ook niet. Ja, maar wie had het ook alweer? Het is inderdaad een soort zitting met die Dat artiesten. is eigenlijk is dat een soort zitting boete. Mhm. Maar had het ook zo? Daar zien we wel naar op zoek. Gulpen of vastelovendfinale? Moet eerder verrammelen. Gulpen of vastelovendfinale? Eens kijken of het een boetezitting is. De grote Gulpen vastlopersfinale, die kennen we wel goed tellen. Netjes. Kijk. Staat in de buurt, Harry. Kijk eens, daar hebben we nog het logo van Ik ben nog nooit geweest, dus... Nee, ja goed, hoe zou niet te zien als ze in Eiken Afkens sloeten. Hè? Dan hoeft ze gaan niet naar Gulpen heen. Dan Nee. moet ze lekker doorblijven. De volgende categorie. Muziek. Nee. Nee. Dan komen we daar wel bij de triangelhoed en dan... Ja, dat weten we nooit. Of Alaf Airlines en net Harry alle punten. Harry ook niet muziek? Nee. Nou, dan gaan we kijken wat de vraag is. Onder welke naam is het liedje Onbereikbaar van de Shuttlesletten ook wel bekend? Geef me weer Inge. Harry had hem goed dingig. Tenminste, ik zou dat ook gezegd hebben. Geef me beer, Inge. Geef me beer, Inge. Inge, geef me beer. Ja, We zien zelfs nog een Kesselijk live op komen treden. dat is het beste nummer wat de Shuttlesletten hebben. Ik zou er verder ook geen kennen, maar de Besjoen van ver maar ver. Als wat Beringen in goed gehad de laatste tijd. Dat ga ik niet zeggen, want dadelijk hebben we Gans Beringen achteraan. Ik vind dat Beringen hele schoon nummers maakt. Dat even gezegd is. De volgende categorie. Evenementen. Zal ik hem zetten dan? Ga je ze doen? Ja. Jimmy zet de joker in de prins, dus hashtag hem goed. Dan krijg je dus dubbele punten. Dus, Heb ik een fout gekregen van 2 minpunten? nee, dat doen we niet aan. Het is gewoon 2 punten en anders hebben we dat van tevoren moeten zeggen. Hè. Ja. Evenementen. Komt-ie. Hoe heet het evenement dat in Maasbree bij het MAF-centrum wordt georganiseerd enkele weken voor de vastelovend? De Britse boetezitting. De Britse boetezitting. We gaan kijken of dit... de Britse boetezitting, precies goed. Ja. Dat is niet groot. Het is niet de grote Britse, maar het is gewoon de Britse boetezitting. Ja. Erg leuk feestje inderdaad, altijd. Ja, klopt, ja. Dan gaan we volgens mij nog een vraag doen. Ik ben het tel een beetje kwijt. Zien er veel, hè? Het PNM Liedjesfestival. Harry, dit is nog een prinses liggen, maar die blijft er nog even liggen, heb ik zo'n vermoeden. Die blijft er netjes liggen, Dan gaan we eens kijken wat de vraag is over het PNM Liedjesfestival. Wie schreef de nummers van Chapeau uit Kessel Eik? Marijke Gezen. Ja, Harry Slum, die geeft ook meteen het antwoord. Daar ken ik trouwens niet meer over. Enkel weer met het eerste, maar dat was ook als eerste. Marijke Gijzen, inderdaad. Dat is Kessel Eiks, hoe noemt ze dat? Folklore, hè? Chapeau. Dat heeft Kessel Eik goed gemaakt. Uit Kessel. En Dat is niet de roots uit Kessel. Ja, oké, maar goed. Dat vecht ik samen maar goed. Wim Chapeau moet hebben. Ik zag dat het vraag 9 was, dus we gaan naar vraag 10. Ja. Ik ben niet zo goed in rekenen, Harry, maar ik zou die een joker inzetten, maar dit is de laatste vraag.
gewoon geen punten vanaf. Dus gooi die prinses even op Ja, de dan gooien we de prinses er toch maar in. Eten en drinken, ja. Eten en drinken. Ja, dat is toch denken. Ja, goed. We gaan het met maken. Eten en drinken, wat is de vraag die erbij hoort? Hoe heet de lekkernij in de vorm van een knoop? De nonnenvot, toch? Dat zou je zo maar eens goed kunnen zien. De nonnenvot. Ja. Hij had nog een krakeling kunnen zien, maar dat is Ja, dan weer een mislukte knoop. Maar de nonnenvot Dat was was inderdaad het voor jou. Ik eet ze niet, dus Nee, die tussenuit, Harry. ik ken ze wel eten, maar goed. Ja, dat... Te zien ben ik niet mee bezig. Nee, ja, dat kent ze met vastelovend kent ze misschien beter drinken dan eten. Toch? Ja, Dat vind ik klopt. wel goed. Maar goed. Met een goede boormachine, hè? Ja, maar van de vers is het. Maar dat waren dus de 10 vragen van ronde nummer 4. En dan ben ik een beetje de til kwijt geworden. Dus we gaan eens kijken wat denk ik de eindstand is geworden. Het is uiteindelijk 13 voor de kevers en 10 voor de eigen. Dus Jimmy met 13 punten heeft ze denk ik goed gedaan. Maar goed, de beste 4 die gaan door naar de finale ronde. Dus we moeten even de ranking straks van de andere vorsten afwachten om te kijken of we dit terug zien. Dat niet. Ja, Harry, voor dich eindigt hij het grote Vastelovens vorsten quiz avontuur. Zij zo. Nou, er is keil voor gestreden. Maar ja, Jimmy, jij misschien net gaat meer geluk heen en Dus daar. het moment de joker in je zat. Juist momenten de joker, die vlag van de kevers die je toch wel uit de kop kent. Ja, dan wordt het een lastig verhaal. Heren, bedankt allemaal, allebei. Ik wens ik even een hele schoene vastelovend. Geniet ervan en doet wat mogen en wat ken. Dankjewel voor het kijken allemaal. Geer, tot de volgende uitzending. Dan spelen de Broekhazen tegen de Graatsvreters. Dus dat belooft ook een enorm spannende uitzending te worden. Dus kijk dan en tot de volgende keer.